Natsue Seki komt uit Japan en heeft als beste tijd 8.06.64. Seiko Hashimoto is eveneens Japanse, dat weet u, 47.00. En heb ik het zo goed gedaan met het voorlezen van de tijden? Deze twee dames zijn het voorgerecht op datgene wat zo direct gaat komen. Grote schare supporters. Absoluut geen bedreiging voor welke plaats dan ook. Hashimoto met die mouwen zo hoog, zoals ze al de hele week hier rond is gegaan. Goede sprinter. De Noorse starter haalt de dames terug. Als je even de papieren bekijkt van de voorgaande ritten, blijkt dat Ingrid Paul een slotronde heeft gereden van 41.1 seconde. Hashimoto op 200 meter in 2019. Dat was te verwachten. Ze gaat als een volbloed ervan door. Onstuimig wild. Bandages om de veters heen. We hebben deze weken gezien waarom dat is. ...600 meter voor Hashimoto in 53.95. Met een 34.9. Keurig in het zwart en goud, zoals alle Japanners. Hier is de kilometer in 1.28.79 met 34.8, maar dat is keurig. Alleen die droogte, als je die doekjes ziet bij de Oost-Duitsen waarmee ze rondrijden, dan is dat tegen de droogte. Dat zijn natte, vochtige doeken die ze voor hun mond hebben. En dat zal een groot tegenstander worden, ook voor Yvonne, denk ik. Rondje 37.2 nu. Nou, tel hier maar 37 seconden bij. Dan komt er nog weer de sprinter in er naar boven. Dan verkort ze de slag nog eens een keer. Mond wijd open. Absoluut zeemleren mond. Helemaal leeg. Het gaat naar een persoonlijk record toe. Ze knokt geweldig. Seiko Hashimoto besluit haar Olympisch toernooi met 7.34.43. En ruggelings komt zij zo direct tot stand. Heeft het absoluut helemaal klem gereden. En hier is Natsue Seki. 7.47.43. Derde tijd voor Hashimoto. Achtste tijd staat daar voor Seki. En nu gaat het gebeuren. Als Hashimoto opgekrabbeld is, dan allemaal maar duimen en hopelijk meegenieten. Maar ik zeg u erbij, het zal niet makkelijk zijn. Het grote moment is dus daar. We gaan eerst maar even een tussenstandje met u doornemen. Erik leidt in die nieuwe wereldrecordtijd van 7.17.12. Dan Zange op zo'n dikke 4 seconden daarachter. En derde de Moegerreden en Legerreden Hashimoto.